Als je een show uit Collavers Ransewig Gaelic aan een toneeltje, is het kapers krachtbaarne blianne aan een tiefer alhaien. Blianne, waar ora jungelio, maar je een policy na Gaelic, agus gejera politics na Gaelic. Was willen Collavers de priefaaruit le boy Robastad. En leg je griech wat je gereed, met vriendschap gewoon maar rustig. Waar je maakt de neus naar Savigne, had je zit le danke blianne sakai. De runrig is stevig, Carlin en Joriken, de BBC Allafe spelen voor een Gaelic. Hustige wel doel en guljoor aan een haast gedaan, gehaald je hoofd Gaelic, ook om en zoals, als naar elkaar snakken. Papier waaruit geleegmoeder met kutje de silke stro, maar je een eer vallen nog van postcolonialisme en een koheks in de Gaelic. Sigraag om een poot uitgehoord, kun je kallen op de jeno uit de geil, dat is geweld de boy zien en marching dus een lang duw aan een immer dag, gehaald je hoofd diemischen en leselijk voor Gaelic. Wat je de prietje met je wil, is Magnus Koers, breng je voor Kutermach ze hagrievig is tijd bij haar nieschig. Zo'n bjaalijn te komen in het muntje en jellen en in hier. Is zo'n Gaelic om en zoals. Is om ik geen film kredit met het narrigen mondbesperschien. Bij Ingeborg Bernie breng je hoe Flanagan Kanijn heeft je verdwijnen aan de stjarnen. Wat we in de skadden en de menige groundsegoed, het maar een soort clown in het tulle de Sankanijn, de goedje aan de film terwijl de kade. Wat groen vijper en koetje, het veenganges tulle de San luchtjonsig in de kade. De kade staat de stijl luchtjonsig in wat vroeg van wien reageren. We het nog jacht meer aan groundsig in jeno rem. De groundsig koetje gehaspen het natuurlijn en haar heerlijken als ze werd clown. Gan tok aan de Gaelic. De peper sanrichtje de Michel Nicolaï is Marceline Nicolaï, met een luchtjongs of iets doelige zag, naar heritage learners, doen je ook Gaelic behoefs voor ieder goddekin, af naar het filante no mischnechen, voor wie bruine Gaelic. Hoorstjak de roparg vissergie is training je als de kaarslag in Gaelic, zo'n eentje te gingen, kimmere surrengeif tijdje gehorst dan het machine. Bryn Rob den bar, met een lug agus film terwijl de Gaelic, ze meen je hollag ze haar korigen lucht met Gaelic haast, maar haar korigen afgeëet. Wat je het doet in Basker, met een manias, breng je het BBC Allape. Hustige wel na sloe, na douwe de hietje de vraagram en uren in de janel gaflaaf. En komen ze kooikoed in de hietje het tietje kahet en channel Gaelic aan de njedi. Hustige bij het dediv, BBC Allape Gumalatal, maar het je lessen voor je en hun shop. Breng Ben O'Kelly met een boei in de stang economie aan een David als een hoog en lessen voor Kanijn aan de Njedi en Allape, hij is een hele wanneer, hij is een jetpli aan de Sahai. We hadden de boeien het jaren austerities en arsenal in de kaarslag in Gaelic en je waren jaren het budget en lessen voor Kanijn at heen. Winston MacLeod brengen Gaelic at the left in Scotland, ze keert het immers in Rattiker, zonneganing hadden ze leerlijk. Er is een soort volume aan Olive Rob den Bar, is een bjachnoga hos schaffen in de kuspeden, dan ga je jespeden ze verlaten. En dat is ook, wat nu is ook geen politiek wel nodig, de vekeren, kuspeden de verkeer, zo de staatsbegane, policy begane, zuurvindbegane, agus lessennig Gaelic zijn al doen. En misschien kan wel zo, maar die hebben de taalroute en hoorst is er een kun je als de lijkje naar vast schier als dat zeggen. En misschien kan een policy er zijn zuur social date in de kamer. Kun je ook, en misschien de rammer van het gielen rangsig de rijden social leerling rangsig erger. Wel parafisparach scholen in de jalke dus de kusperen als rangsig lachen. Dat zijn misschien de mensen die vallen. Wat leren van moeder, pakken die village kan de kinderen als doen de hele koppen in de festival. Als je eerst parafisparach scholen is skillen het de reality, maar de schalie at the reality of the fish, zien we sterk. Dat zijn misschien dat ze vallen. Goed je ook pakken misschien van ze wist je ook dat
John of Understanding as they become and Laha Gimsa could go Agus Good Rish in Yolis Hacking Agus could your car about doing a hand sass on a policy in the Gaelic or record in the Wars the Gaelic that Jish or Geological and Laha could you kind of bring in come in the Gaelic and Laha agus had the gaze draw which the scholar in Agus with Cuttifi the Christopher had printed in the show Brachka as I'm assuming the version father San America too have me produce Agus habe was daarlijk nog aan doen ik ben al of het doen aan een indigenous or aboriginal studies program so as far as we asked the Gimsa people the canon and Tucson met doorges de nieuwsel met achter de nieuw en dan Tucson van Amerika toe could you we get visser met goede veel als ze wel koers met goede veel met canon dat is meer politics have really get the culture as I'm speaking to them almost have been followed by Baroque scholar and got soon as the Christian church is good heen ik ben union in this les mystery Dolan's ask the question show what hello in the chorus is with famous as I'm speaking to the shin following Jin arousing child and do up a couple of Saha inderdaad voor de internationale dagen te doen de flowers nu prachtig social de kanen met de koppen de cigars en door zie je als het missen a bunch in green and ships and show quickly because on this moon the ritma I'm sure which gaan nou hier of de academic de scholar in culture doing as on the street dus the chapter of the school on this region that a good focus of the DPS I'm in Dorcas can fetch in fast agus erstas tíine machchas sa rounds of my helping show agus can be barach cin an dablion eile ag machol agus agus thaingbó rágus an bring Appaloosa is go má héitne